Leuk dat jullie kijken naar een nieuwe video van autorij.nl. Mijn naam is Bart en we rijden in de nieuwe Toyota CHR Hybrid. Dus niet de stekkerhybride, want jawel, deze nieuwe CHR is ook verkrijgbaar als plug-in hybride met een systeemvermogen van 223 pk. Nee, wij rijden in de High Power Hybrid en die heeft een systeemvermogen van maar liefst 197 pk. Met deze auto hebben we een roadtrip gedaan van bijna 1000 kilometer. En in die 1000 kilometer kom je toch wel het nodige te weten over deze auto. Bijvoorbeeld de pluspunten, maar ook de nadelen, oftewel de aandachtspunten van deze CHR. In deze video ga ik alles toelichten wat jij moet weten over deze nieuwste generatie Toyota CHR. Daar gaan we. Van een potje sturen is deze nieuwe generatie Toyota CHR absoluut niet vies. En dat hebben we aan de lijve kunnen ondervinden tijdens een roadtrip door de Ardennen. Waar we dus bijna 1000 kilometer hebben afgelegd met deze nieuwe CHR Hybrid. De High Power Hybrid met bijna 200 pk. En die beelden van die roadtrip kunnen jullie natuurlijk lekker uitgebreid terugzien in deze video. Dus ik hoop dat jullie daarvan gaan genieten. Het was in ieder geval een leuk avontuur. Tijdens zo'n roadtrip leer je zo'n auto echt heel erg goed kennen. Je leert een beetje de aandachtspunten, de minpunten van zo'n auto. Maar je leert ook de pluspunten kennen. Nou, om te beginnen met die pluspunten. Het onderstel van deze CHR is echt dik voor elkaar. Een prettige demping. Hij stuurt ook bijzonder dynamisch, lichtvoetig. Hij weegt ook helemaal niet zoveel. Want de auto weegt even afgerond ongeveer 1500 kilogram. En dat valt voor dit type auto echt wel mee tegenwoordig. Maar ook de stuurinrichting, het stuurgevoel is echt heel erg prettig. En daarnaast is het samenspel van die elektromotor en die benzinemotor bij deze CHR echt heel erg goed voor elkaar. Dat kun je natuurlijk ook wel een beetje aan Toyota overlaten. Die zijn daar heer en meester in als het gaat om hybride aandrijflijnen. Maar ook echt het stuurgevoel wil ik nogmaals even benadrukken. Ik kijk hier dan uit op een mooi GR Sport stuurwiel. Want wij rijden dus in de GR Sport uitvoering. Toch wel een van de dikkere uitvoeringen die je kunt kopen van de CHR. Ja, en deze auto geeft gewoon heel erg veel stuurplezier, stuurgevoel, lekker veel feedback. Het is echt geen straf om in deze auto rond te rijden. Het is wat dat betreft ook echt wel een auto voor de stuurman of stuurvrouw. En we rijden nu op een weg met toch wel wat een rommelig wegdek. Maar ook dan weet het onderstel heel erg goed alles een beetje mooi glad te strijken. Het wordt nooit oncomfortabel in deze nieuwe CHR. En dat komt ook omdat deze auto echt uitstekende stoelen heeft. Dan moet je wel eventjes deze GR Sport uitvoering nemen. Want deze heeft echt van die mooie sportief vormgegeven. Je zou het haast kuipstoelen kunnen noemen. Maar die bieden ook goede zijdelinkse steun. En ook de verstelbaarheid is heel erg goed. Net als de verstelbaarheid van de stuurkolom. Er zijn ook een aantal minpunten van deze auto. En daar kom je dan gedurende zo'n rit van bijna 1000 kilometer echt wel achter. Wat valt op? Neem de zonneklep. Uiteraard heeft deze CHR een zonneklep. Alleen die is maar op bepaalde manieren te verstellen. Hij gaat ook vrij stroef. En ik kan hem niet halverwege zetten. Want dan schiet hij weer, poef, schiet hij weer terug. En dat heeft te maken met een systeem wat eigenlijk detecteert dat het lampje moet gaan branden. En dat vind ik wel jammer. Je kan hem eigenlijk net niet in de perfecte positie brengen. Afhankelijk van de zonnestand natuurlijk. Maar ik had daar toch wel graag gezien dat die verstelbaarheid net ietsje uitgebreider zou zijn. Verder valt op dat deze auto vrij dikke A-stijlen heeft en vrij dikke C-stijlen. Dus het zicht rondom van deze auto, dat valt wel een beetje tegen. Was bij de vorige CHR overigens ook natuurlijk. Kan je echt wel mee leven, want deze auto heeft grote zijspiegels en ook een goed camerasysteem rondom. Zodat je ook gewoon goed rondom de auto kan kijken tijdens parkeermanoeuvres. Alleen een beetje goed zicht rondom is toch wel erg prettig. En dan nog een aandachtspunt van deze CHR. En dat heeft te maken met wanneer je deze auto uitschakelt. Want als deze auto uitschakelt, dan gaat mijn bestuurdersstoel naar achteren om mijn uitstap te vergemakkelijken. Maar stel dat er iemand achterin zit, die krijgt daardoor echt een zeer krappe uitstap. En bovendien is deze auto achterin al niet de ruimste. Dus de persoon die dan achterin zit, die heeft dikke vet pech. Want die moet echt door een vrij beperkte doorgang uit deze auto kruipen. Dus dat is ook wel iets om rekening mee te houden bij deze CHR. Uiteraard kun je natuurlijk in twijfel trekken hoe vaak je met 4 of 5 personen in deze auto rijdt. Waarschijnlijk rij je 95% van de tijd alleen in deze auto. Omdat deze CHR natuurlijk ook nog best wel interessant kan zijn voor zakelijk gebruik. Maar stel dat je iemand achterin meeneemt, dan moet je die wel eerst eventjes waarschuwen. Of de persoon achterin eerst laten uitstappen en dan pas zelf uitstappen en de motor uitschakelen. Thank you.
zijn gelukkig allemaal kleine dingen waarmee je overigens prima kunt leven in de praktijk. Want overall is deze CHR echt een uitstekende auto. Toyota heeft goed geluisterd naar feedback op basis van de vorige generatie CHR. En deze auto rijdt zoveel beter. Is ook zoveel beter afgewerkt. Mooie materialen zijn gebruikt voor het dashboard. Mooie zachte toplaag. Ook een fatsoenlijk infotainment systeem. Daarover gesproken, geef jezelf altijd wel even wat tijd als je wil wegrijden. Want stel dat je hem al in de D zet, dan kun je niet meer akkoord geven op de voorwaarden van het infotainment systeem. Dus je moet altijd eventjes wachten. De auto in de P laten staan. Ik ga akkoord indrukken op het infotainment systeem en dan pas gaan rijden. En als je dan ook nog onderweg geen ergernissen wil, dan zou je bijvoorbeeld voor vertrek ook nog eventjes wat rijhulpsystemen kunnen uitschakelen. Want ik weet niet of jullie het al een beetje horen, maar er klinken echt wel geregeld toeters en bellen in deze CHR. Dit was dan even de snelheidswaarschuwing. Ik reed 64 waar je 60 mocht. Nou, dat vindt deze auto niet leuk. En dan krijg je een snelheidswaarschuwing in de vorm van een belletje. Kan Toyota overigens helemaal niks aan doen, want het is wettelijk verplicht. Elke nieuw gehomologeerde auto die bijvoorbeeld in 2024 op de markt komt, moet beschikken over die systemen. Dus daar kun je deze auto helemaal niets aan verwijten. Weet in ieder geval dat de systemen wel uit kunnen. En dat is helaas niet zo makkelijk als bij andere merken. Ik noem eventjes een Volkswagen. Kun je gewoon eventjes naar beneden swipen op het infotainment systeem. Twee vinkjes en je bent klaar. Nee, hier moet je echt eventjes duiken in het infotainment systeem van deze CHR om echt rijhulpsystemen daadwerkelijk uit te schakelen. Had wat mij betreft wel iets gemakkelijker kunnen. Alleen Toyota heeft dus gekozen om dat een soort van te verstoppen hier in het infotainment systeem. Nou, zoals gezegd, wij rijden dus in de Toyota CHR High Power Hybrid. De 2 liter hybride met op papier 200 pk. Toyota noemt een hybrid 200, maar hij heeft officieel 197 pk. Goed voor een topsnelheid van 180 km per uur. Een 0 tot 100 tijd van ongeveer 8 seconden. En een gemiddeld verbruik van 4,8 liter op 100 kilometer. En het leuke is, over die afstand van bijna 1000 kilometer hebben wij daadwerkelijk 4,8. Het staat hier ook echt in beeld. Ik breng het ook eventjes in beeld voor jullie. 4,8 liter gemiddeld op 100 kilometer verbruikt, gerealiseerd. En dat vind ik voor dit type auto echt heel erg goed. Ook gezien het vermogen, want zoals gezegd, bijna 200 pk en dan toch dik 1 op 20 kunnen rijden. Dat kan bijna alleen maar met een hybride van Toyota. Dus op dat front kun je deze auto eigenlijk alleen maar complimenteren. Ik vind 4,8 op 100 kilometer echt heel erg netjes voor dit type auto. En dat houdt ook in dat je op een volle tank toch al dik 700 kilometer kunt afleggen. En dat zijn echt wel grote afstanden. Uiteraard heeft ook deze CHR een... Je hoort hem al, een CVT. Maar ook daar valt prima mee te leven. Je moet het gewoon eventjes aan wennen. Stel dat je nog nooit een CVT hebt meegemaakt in een auto... Ja, dan moet je er misschien in het begin even aan wennen. Maar als je niet beter weet en je geeft een beetje gewoon rustig gas, dan heb je daar helemaal geen omkijken naar. Dan hoor je hem ook nauwelijks. Maar als je dan ook wel een keertje gas geeft, uiteraard heeft deze auto ook verschillende rijmodi. Ik zet hem bijvoorbeeld nu eventjes in standje sport. Je kan ook kiezen uit normaal, eco of custom. Dan hangt hij ook veel lekkerder en agressiever aan het gas. En er zit er ook echt wel een serieuze versnelling in deze auto. Het is echt een sportieve crossover geworden die ook van sturen houdt. We rijden hier bijvoorbeeld even lekker een lange doordraaier in. Invoegen op de snelweg, altijd leuk. Hup, gewoon met 80 km per uur. Je gooit hem een bocht in en hij blijft keurig in het gareel. Ja, het is echt wel een leuke auto geworden. Helemaal als GR Sport. Maar dan moet je dus wel eventjes flink je portemonnee trekken. Want deze auto, zoals die hier staat, kost die maar liefst 53.000 euro. En 53.000 euro is natuurlijk ongelooflijk veel geld. Je kan jezelf ook afvragen van, moet ik voor dat geld niet een batterij-elektrische auto kopen? Kan. Maar nog niet iedereen is toe aan een batterij-elektrische auto. En weet ook dat nog 70% van bijna de nieuwverkopen nog steeds over een conventionele aandrijflijn beschikt. Of met een hybride aandrijflijn. Dus deze CHR Hybrid is nog altijd heel relevant voor heel erg veel mensen. Even de cruise control activeren. Daarbij kun je overigens kiezen tussen normale cruise control of adaptieve cruise control. Vind ik persoonlijk altijd een uitstekend punt van Toyota's. Je bent namelijk niet gebonden aan een adaptief systeem. Want in Nederlands verkeer is het vaak zo druk dat je dan continu de auto ziet inhouden. En dat wil je gewoon niet. Ik wil af en toe ook gewoon lekker eventjes een vloeiende lijn kunnen rijden. En dat kan veel beter met een normale cruise control. Bij Toyota kun je daar dus gewoon uitstekend voor kiezen. En nog een leuk punt. Hebben jullie hem al gezien? Jawel, het panoramadak. En dat is een bijzonder panoramadak. Want dit dak beschikt over een speciale coating dat warmte uit de auto houdt. Dus op een warme zomerdag dringt die warmte eigenlijk niet echt het interieur van deze CHR binnen. En daardoor komt Toyota zo'n afdekhoes, zo'n rolhoes, die dan van voor naar achter
weer dat glazen panoramadak afschermt, weglaten. En dat scheelt niet alleen gewicht, maar ook ruimte. En dat betekent dat je ook achterin, ook al is deze auto wat aan de krappe kant, toch nog over voldoende hoofdruimte beschikt. Qua beenruimte overigens valt het echt wel mee hoor. Want als deze stoelen in de normale zitpositie staan, dan heb je achterin meer dan voldoende hoofdruimte. Maar het is meer het gevoel dat je een soort van opgesloten zit door die coupévorm, door die diamantvorm van de carrosserie van deze CHR. Maar ja, dankzij dat dak, dat panoramadak, heb je aan de andere kant wel weer echt wel een ruimtelijk gevoel. Overall kan ik niet anders concluderen dat deze nieuwe Toyota CHR 2 liter high power hybrid in de GR Sport uitvoering uitstekend is bevallen. Natuurlijk zijn er een paar haken en ogen. Ik heb ze al eventjes opgenoemd. Even wachten tot het infotainment-systeem is opgestart. Maar ook bijvoorbeeld de zonneklep en het feit dat wanneer je uitstapt dat die stoel naar achteren gaat. En dat je iemand die achterin zit dan toch wel een zeer krappe uitstap geeft. Maar overal zijn het echt wel zeer kleine dingen waarmee je uitstekend kunt leven in de dagelijkse praktijk. Neem daarbij ook nog dat deze CHR garant staat voor het nodige rijplezier. Althans, ik heb er echt van genoten in Ardennen. En nog een laag brandstofverbruik. Ja, dan is het gewoon echt een uitstekende keuze als je in de markt bent voor een hybride crossover. Want hij ziet er echt oprecht heel origineel uit. En in deze duotoon kleurstelling ziet deze Toyota er toch wel heel erg speciaal uit wat mij betreft. Garantievoorwaarden, die heb je voor mij ook nog even te goed. Bij Toyota krijg je 10 jaar garantie. En dat is echt aan de ruime kant. Moet je de auto overigens wel laten onderhouden door een erkende Toyota reparateur, dealer of garage. Maar ik zal dat altijd doen, want wie wil nou niet 10 jaar garantie op een nieuwe auto? En dan zijn we nu al aan het einde gekomen van deze video over de nieuwe generatie Toyota CHR. Met in dit geval dus de 200 pk sterke hybride aandrijflijn. Ik hoop dat je deze video interessant vond en leuk. Is dat het geval? Geef deze video dan eventjes de welbekende duim omhoog. Vergeet je ook niet te abonneren op ons YouTube kanaal. En laat in de reacties ook eventjes weten wat jullie vinden van deze nieuwste CHR. Ik ben reuze benieuwd en ik kijk ook uit naar een volgende video. Heel erg bedankt voor het kijken en graag tot de volgende keer. Hoi hoi!